Rond 1870 ging de landbouw in Friesland achteruit. Een economische malaise was het gevolg. Velen emigreerden, maar ook Amsterdam werd overspoeld door werkzoekenden. Voor het eerst buiten hun provincie drong tot hen door dat men als Fries anders was. Om te overleven in de grote stad zocht men elkaar op in krieten, Friese verenigingen, waarvan na 130 jaar nog steeds één bestaat. Toen wij de krek bij wien, en ik denk dat dat in 1972 of dessen wat weer. Toen weer het verschil dat het bestuur daar, zeker de dames, absoluut niet lang wien. En de malie, het eerst in driedelig, dat jij er beslist bij. Voor de ouderen is nog altijd een stukje werkkenning van situaties die ze in het verleden thuis meemaken. En ja, het heeft een beetje mijn nostalgie te maken, denk ik. En vooral je eigen taal broeken. Hartelijk welkom op uw feestje. Je hebt al hier al koffie, maar rijnkoeken gehad, dus je bent eigenlijk al een beetje in de stemming, denk ik. En dan wil ik kijken van der Meer en als Google er mensen Dijkstra welkom jetten. Die zit achter de gardinen. Een van de dingen die mensen moeten doormaken, of wat ze moeten bewerkstelligen, is er een plaats verwerven in een nieuwe samenleving. En een cultuurverschil overbruggen. En een van de methodes daarvoor is groepsvorming. Het begint met 60 hier, het is een schoof, maar 65 kind ik wezen. Vooral als wij weer omsjokst. Altijd weer er een bestuur, dat werken altijd vol vuur. Maar zonder uw trouwe leden kunnen we niet beginnen op heden. Ik heb natuurlijk tot nu toe alleen maar onderzoek gedaan naar de 19e eeuwse Friezen die in Amsterdam kwamen. Dus het is wel eens leuk om die mensen dan ook eens live te zien. Alleen, ja, ik versta geen Fries. Ik kan wel Fries lezen, maar ik versta het niet. Dus dan is zo'n komiek natuurlijk alleen maar optisch leuk. Ja, de Stoelinga. Dat is toch ik Fries dan? Zingen ze in België of... Ja, echt? Rob. Ja, goeiedag. U spreekt met Hilbert Dijkstra. Spreek ik dan met Rob Stoelinga? Ja, dat klopt. Dat klopt. Ja. Ja, is misschien een beetje een rare vraag. We zijn bezig met een documentaire over Friezen in Amsterdam. En ja, Stoelinga, dat klinkt als een Friese naam. Bent u ook Fries? Nou, ik niet, maar mijn overgrootouders wel. Die zijn hier eind 19e eeuw terechtgekomen. Ja, dus dat klopt toch wel? Ja, mijn opa die is hier geboren en zijn ouders die zijn
rond 1880, zo schat ik, ik dacht de Sneek naar Amsterdam getrokken. Ja. Om werk te zoeken. Om werk te zoeken, ja. Dat waren de eerste gastarbeiders. Ja, en wat ging die hier doen? Weet u dat ook? Nou, hij heeft onder andere heel lang in de bouw gezeten. Hij was timmerman, dus hij is hier in Amsterdam aan het timmeren geslagen. U zelf, heeft u nou nog iets met Friesland? Nee, maar dat komt... ik heb het nu over van vaderskant en van moederskant kwam uit de Jordaan. En ja, daar heb ik heb me meer Amsterdammer gevoeld dan Fries. Ja. En bij ons thuis is er ook nooit echt een Fries gevoel geweest. En u spreekt ook geen Fries? Nooit geleerd? Helemaal niet. Ik heb nog wel wat vrienden die uit Friesland zijn gekomen, maar die zijn pas 20, 30 jaar geleden uit Friesland. Want er is nog altijd wel een trek van Friesland naar Amsterdam, heb ik de indruk. Volgens mij ook, die is er altijd geweest. En, ik zat net in het telefoonboek te kijken, inderdaad. Er zijn ontzettend veel Friese namen in Amsterdam. Hartstikke goed. Nou, mijn hartelijke dank. Oké, succes verder. Ja, dank u wel. Ja, dag. Dag. Men moet ooggetuige ervan geweest zijn om zich een goed denkbeeld te kunnen maken van de levendigheid en het gewriemel op de talrijke straten die er zijn. Waardoorheen het krioelt van honderden voetgangers en talrijke vrachtwagens en wat tussen alle hoeken de stad paardentramwagens onophoudelijk heen en weer trekken. Te midden van het geroep van uitventers, het geschreeuw van jongens of marskramers, hoort men het geratel van wagens en karren en het onophoudelijke schellen van tramwagens die ons aankondigen ruim baan te maken. Nou, dit is het dus. Hier zitten we midden in de toenmalige wereldstad. En die migranten die kwamen hier verderop uit het Centraal Station. Tenminste, vanaf 1889 stond dat er. En daarachter staat ook natuurlijk de haven van Amsterdam, waar de mensen met bijvoorbeeld de Lemmer stoomboot naar de stad toe kwamen. En ja, dit was dan een van de eerste dingen die ze in Amsterdam zagen. Die drukte, die mensenmenigte. En ja, die Friesen zelf, die waren dan afkomstig uit een, vaak kleine plaatsjes. Ook middelgrote plaatsen, hadden misschien binnen Friesland al Leeuwarden gezien of Sneek. Maar Amsterdam was zeker in die tijd nog een heel ander verhaal. Hij keek om zich heen. Mensen hadden andere kleren aan, gedroegen zich anders, praten anders. De omgeving was anders, was veel drukker. En ik denk dat op dat moment voor het eerst ermee geconfronteerd werd. Dat wat je in Friesland natuurlijk niet hebt als je gewoon jezelf, dat je anders bent. Dat je in ieder geval hier anders bent. Rond 1880 zie je een enorme emigratie van Friesen plaatsvinden. Die gingen naar Noord-Amerika of waar dan ook heen. En dat was het resultaat of het gevolg van een grote agrarische crisis die er had plaatsgevonden. De belangrijkste werkgever, de belangrijkste economische tak in Friesland was de landbouw. En die stortte helemaal in. Dus wat het gevolg is dat jaarlijks 70% van de natuurlijke aanwas verloren ging aan migratie. Vanaf 1870 begon de industrialisering in Nederland. En Amsterdam, Holland eigenlijk, was een van de weinige provincies die niet regionaal waren georiënteerd, maar juist ook veel internationaler al gericht waren. En eigenlijk altijd al het belangrijkste economische en politieke centrum van Nederland vormden. Dus de eerste economische voorspoed of oplevingen die deden zich dan ook hier voor. Daarom dat heel veel Friezen hierheen trokken. Ik weer nog geen 18 doe ik al van huis gaan van Friesland naar Greensland. Doe ik in de verpleging gaan. Dus in Safir wie ik het wel bent. Maar Amsterdam dek ook alleen nog heen maar. En dat vond ik in het begin helemaal net aardig. Heb ik nog een stukje iets van blauwe lucht. Zal die onderste hudraven stinken werden. We zijn in. We zijn een jaar hier trouwd als wat de bedoeling meer. Want hij wende in een kosthuis van de PTT en ik wende doe op een zolderkamer van diezelfde kostvrouw. En die ging Hallie terwijl hij naar Duitsland, naar Rotterdam. Want ze was bang dat haar neef was, maar dat zit vertrokken. Dus toen stingen we meer of meer op straat. En toen moesten we dus kamerziekje kwamen we op één kamer te wijden.
En ja, door letter toen rek ik in verwachting. Ja, en dan krijg ik je weer rond. Nou, nee. Dat is dan een minnegooi. Dan hebben we nog wel bezocht of we nog weer waarom konden naar het noorden. Dat zaken even goed bij de PTT Blauwe Koor. Maar dat kon het er hier genoeg meesten. Dus dat weer best moeilijk. Het ziet er wel geweldig uit. Jack, wat doe je? Friesland had in zo rond de eeuwwisseling zo'n 340.000 inwoners. En Amsterdam die groeide tussen 1870 en 1900 van ongeveer 270.000 naar 540.000 inwoners. En een heel groot gedeelte van die migranten, waaronder dus die Friezen, die kwamen in het begin in de Jordaan en in de oude binnenstad terecht. En die slipten helemaal dicht wat mensen betreft. Het was helemaal vol. Het was zeker gangbaar dat gezinnen met meerdere kinderen in één kamer moesten zitten. Dus waren vrij erbarmelijke omstandigheden. Nou, als je kijkt naar die verdubbeling van het aantal inwoners in 30 jaar tijd, dan kwam het merendeel van de migranten gewoon uit kleine plaatsjes rondom Amsterdam. En een ander groot gedeelte kwam uit Zuid-Holland. Maar de derde grote groep nieuwkomers, dat vormden de Friezen. En die kwamen hier werken als arbeider of als schilder of als timmerman. En een ander klein gedeelte, maar dat was echt een heel klein gedeelte, zocht hier werk als politieman of onderwijzer. Nou, we zitten hier in wijk Ei, in de Pijp, bij de Albert Kuipstraat en de Gerard Douwstraat. En voor de migranten die dan op een gegeven moment wat langer hier zaten en die net iets succesvoller waren of geluk hadden, wie zal het zeggen, die konden dan naar de nieuwbouwwijken. Want rondom de stad, rondom zeg maar de oude ring, de oude grens van de stad, die helemaal nog uit de 17e eeuw dateerde, die werd opengebroken met een zeg maar uitbreiding van wat we nu dan kennen als de 19e eeuwse wijken. Nee, we zijn geen Amsterdammers. Nee, beslist net. Maar waarom ben we dat net? Het ken ik mijn leeftijd te krijgen houden, dat zou ik kennen. Maar de Amsterdammer, dan wordt meestens de Jordaan-meesten wordt helemaal de oude Jordaan-meesten van kwartswiel en vlot en dat soort van dingen. Ik wil er genoeg zagrijnigen en weet ik veel Amsterdammers binnen, maar wij zitten in het begin een keer in de tram en ik schrok ook griezelig, want het lieten alle jaren prachtige dames die te zeggen. Protte bontjassen zeggen je doet nog. Dus ik wil in de tram. Een vrouw je prachtig mooi opmaakt hier al je heel mooi en al je verven en weet ik het al je. En dan dienen ze de moelie op. En dan kwam er echt een afgrijselijke taalkamer uit. En dat is echt. Toen ik thuis weer toen zei ik van ja, er zijn al je deftige dames, maar er is niet iemand bij die het fatsoenlijk praat en ze al je het hier verven. Toch, hoe het generaal denk ik. Dat we krijgt wat ernstiger binnen, wat serieuzer. En nu staat wat meer gewoon afspraken horen. En wat ik heel bot, maar dan praat ik echt van mezelf. Dat is een beetje een stukje wat in een van de boeken van Pieter Jelle Stroelstra heel bot naar voren komt. Die Fries die het sabot maar zijn rechtsgevoel dwand is. En dat heb ik zelf heel bot. Dat ik denk van ja. Maar het moet goed wezen. Het moet net zijn meer rechtsgevoel. Daar moet ze net aankomen. Er zit nog een kerel op een brommer achter. En die doet oor naar de belly, die wil er een keer omheen. Echt nog. Omkeer rustig blijven en had het doorleefd. Zeg je het maar wel. Je weet het zo net wat je tas kijkt doet. Hij kapje er maar een beetje bij houden. En dan kun je dus achterom zien 65 hier. Wat leidt er achter jou? De tijd get zien go.
In een roezige, gejaagde wereld. We hebben mijnwander sombelevende momenten gehad van, we zijn mijnwander mee bezig. En dan is dat altijd nog weer een pluspunt. Vinden wie en jou denk ik echt wel dat we dit nog gaan. En dat in Friesland echt nog de mensen wel van het heenbollen. Dat de zaaljongens zonder echt met droog voor zitten. Nou, hoe is het bij mijn zoon? Bevalt het wat? We hebben bij hem thuis. Ja, genau. Liek het wel simmen nou? Ja, ja. Indië waar, jongen. Prima. Ik denk dat ik net meer nou in Friesland is er iets waar ik kennis zoeken. Waarschijnlijk juist omdat het leven zo gestructureerd is, dat het zo rustig is. Ik denk net dat ik me daar nou nog echt goed voor mij zie. Ik denk dat ik me heel gauw vervelig zoek. Mijn broer die had het nou, die went in Grauw en die had het in Jereveen en had er een pizza op. En dan hij bestelt hem eerst en dan riet het erheen en dan riet er weer om met die pizza. En dan denk ik, ja, god, ik ken een pizza helje op 50 meter derde en ik kan hier dat helje. En dus ja, de verscheidenheid van dingen die is hier volle grutter. 300 meter van mijn huis is alle dagen merken. Ken ik lekkerste ding helje. Dat kende hij net. Dat kerst ook vieren. Maar stel maar de auto naar Jereveen om pizza's. Ik kan het zelfs alleen maar relateren aan dat ik 18 weer en uit de oude bewoon bijgang ben. Dus dan is het leven ik nog hier wat regelen. Dan heb je op een Wednesday jongens de voetbaltraining, op sneeuwen of op slijn maar het voetballen. Ik ga alle dagen naar squallen nog, voor studeren en dat theateropleiding zit er net in Friesland, dus ik moest voort. En er is voor mij in Friesland net genoeg werk. Het enige werk wat ik daar eens doen ken is bij theater. En dat is hartstikke mooi, maar op een gegeven moment denk ik dat je oren dingen willen. En bijvoorbeeld televisie, dat kerst ik uit Friesland waar en daar gaat het net om. Maar als het alle dagen uit Friesland waar je naar Aalsmeer rieden masten heen weer om, ja, dat is ik net echt lekker. Dus ik zit hier volle dichter bij de bron. Mooi, hè? Pak maar even. Je hoeft er niet zo bang te doen. Nee, maar ik moet even... Plassen? Ga je gang. Wij namen donderdagavond met genoegen deel aan de buitengewone vergadering van de vereniging De Vrije Fries in Café Flora op de Weteringschans. Het was een avond vol kunstgenot, zoals er meer zijn, maar dit feest onderscheidde zich van anderen door het samenkomen van Friezen en Friezinnen, die niet alleen een geboortegrond, maar zelfs een afzonderlijke taal hebben. De Friezen die hadden geen eigen clubgebouwen of zoiets, dus die kwamen in verschillende locaties van de stad samen. En ze hadden 2 keer in het jaar een echt grote bijeenkomst. En dan kwamen ze bijvoorbeeld in Odeon, zoals hier recht tegenover zit, samen. En de meer wekelijkse of 1 keer in de 3 wekelijkse bijeenkomsten, die vonden dan in een cafeetje plaats. En die verenigingen zijn ontstaan omdat die Friese migranten die in Amsterdam aankwamen, die voelden zich hier ontheemd. Het zichzelf kunnen zijn, dat was een van de belangrijkste redenen om elkaar op te zoeken. En de oudste is de Vrije Fries uit de jaren 80 van de 19e eeuw. En rond de eeuwwisseling is er dan nog Tjeerd Velstra en Friso en later ook nog Ten Wille opgericht, die dan later ook weer gefuseerd zijn. En uiteindelijk is de enige die er nu nog over is de Kriete de Friso Noord uit 1938. Na een sierlijke inleidingsrede werd een welkomstlied gezongen en ging het scherm op voor de opvoering van Stille Jan. Een toneelspel in 2 bedrijven waarin men doordrongen werd van de laagheid van zekere Grim, een zaakwaarnemer, door de heer W. Duim verdienstelijk gespeeld. Na dit stukje begon het te donsje, hetgeen de meester nog lang en vrolijk bijeenhield. Wyberen Duim is een typische Friese migrant. Aan het eind van de 19e eeuw, of eigenlijk in halverwege de jaren 80, is hij als schildershulp vanuit Lemmer naar Amsterdam gekomen.
Daar is hij actief geworden in het Fries toneel en uitgegroeid tot een van de voormannen van het Fries toneel. En later is naar hem de Wieberenduim-bokaal genoemd. En er werden er namelijk op een gegeven ogenblik landelijk toneelwedstrijden georganiseerd. En nou, degene die dat won, die kreeg dan de Wieberenduim wisselbokaal. Ja, ja. Wat won je van mij? Hoeveel wat? Nee. Dit is de derde avond volgens mij, of niet? Daar ben ik nou eens. Ik heb er nog maar één aan. Oh ja, het is 2 jaar. Nou ja. Alsjeblieft. Alsjeblieft, handvol. Ja, dank u wel. Vooruit maar. Ja. Nou, nou, je toch een keuze maken? Wie die lotjes? Nou, de kriete is eigenlijk een fenomeen wat zich in Friesland voor het eerst heeft ontwikkeld. En dat hing samen met de taalstrijd. In 1844 is er het Fries Gezelschap voor Taal en Letterkunde opgericht. En die hadden tot doel om het Fries als tweede taal erkend te krijgen naast het Nederlands. En om dat gedachtegoed, dat idee, zeg maar meer draagvlak te krijgen, te vinden onder de Friese bevolking, zijn er in kleine plaatsjes en overal in Friesland zijn er krieten opgericht. En die krieten, die mensen die uiteindelijk naar Amsterdam of elders naar Nederland migreerden, die richten ook eigen krieten op. Naast de algemene krites, die ik net opnoemde, hebben er ook nog een Roomse en een christelijke kriete bestaan. En die hielden contacten met verschillende studentenverenigingen, de een met de VU, de ander met de UvA. En daarnaast zijn er ook nog een aparte toneelvereniging is er geweest, en een aparte kaatsvereniging en een dansvereniging. De Friese krieten in Amsterdam hadden alles bij elkaar. Ongeveer evenveel leden als de krieten in Friesland zelf. Dat is tussen de 1000 en 2000, zoiets. En het officiële doel van de krites was om taalstrijd te voeren. En dat heeft ook echt zijn weerslag gehad in de activiteiten van de verenigingen. Zeg maar, die bestonden dan uit toneelstukken en schrijfwedstrijden en voordrachtwedstrijden. En de mensen die daarop afkwamen, dat waren meestal de iets hoger opgeleiden. En dat was eigenlijk een vrij kleine groep. Een veel grotere groep werd eigenlijk lid om de eenzaamheid te verdrijven in de stad. En dat daar dan een taalstrijd aan, ook mee te maken had, dat deed er voor hun veel minder toe. En daarnaast was er nog een hele grote groep ongehuwden die hier als arbeider of losse arbeider of als dienstbode werkten. En die eigenlijk voornamelijk alleen maar op de dansavondjes, of tenminste na 12 uur, werden er dan gedanst als er een speciale bijeenkomst was georganiseerd. En die kwamen daar dan op af. Ik ben Annie Dijkstra en ik kom van Terschelling. En omdat mijn man hier werk creëert, ben ik hier ook heen gegaan. Is dat goed? Dit is vrijwilligerswerk. Ik ben echt een opjochte amateur, maar ik had er wel oesten nog doen. Bij jou is Soenterbeer hier als Frieske krieten, ik Frieske lessen. On Friezen en on net Friezen. Deze groep is de groep net Friezen. Activiteiten in deze les. Mop on. Okay. Vooral de oudere generatie, die had vroeger nooit op scholen praten, maar net lezen en schreeuwen. Dus die willen graag dan leren, hun eigen taal vooral te schreeuwen. Dat is in een groep. Er is een orengroep die een partner heeft die het Friesk is. Die in Amsterdam is als wat oors ik. En die vinden het nieuwsgierig om die taal van die partner te leren. Ik ben Marleen van Dijk, ik kom uit Amsterdam. En ik zit hier omdat ik in de hongerwinter in 1945 in Friesland geweest ben. Daar ontzettend veel geleerd heb en het ook gesproken heb. Er was geen plaats meer voor mij op de school, dus ik moest in het gezin werken. En daardoor de hele dag Fries om me heen horen. En ik heb een Friese man getrouwd. We komen vaak in Friesland.
Er zit aan de andere kant een stukje eigenbelang van de krieten uit. Want er binnen een protte bestuursfuncties die dan net vervuld worden kennen. Omdat de lui net Fries schreeuwen of soms zelfs net Fries praten kennen. En als je meestal les jou, dan gaan ze net meer het excuus dat ze zeggen we kennen net in het bestuur omdat we net de taal praten als schreeuwen. Dus. Friesen, als die bij elkaar komen, nou, allereerst de krieten die binnen voor de cultuur en een beetje voor de kunst. Dan laat ik het samen zeggen voor de taal. En een gemiddelde Friese tekst te lezen. Het is thuis, het is eigen. Het blijft altijd oors. Ik kan me poer best in het Hollands redden, ik kan me zelfs in het Engels goed redden. Maar het Friesk is, het toch krijgt dat extra's met rooien. Bepaalde humor en een bepaalde mentaliteit viel het oor zo aan. Maar de rustrekkers in Bastard zo'n wie beter fascineerd als mijn dochter. Ja, ik woon in Amsterdam en ik werk hier in Friesland omdat ik een Friestalig acteur ben en dus ik werk hier bij theater. En ik krijg de kans om hele mooie rollen te spelen. Ik beheers beide talen goed. En kan in beiden mijn werk niet vieren. Dus bij dat werk leidt, daar ga ik heen. Mijn eigen binnen bomen hier, dus ik kan bij theater, kan ik toneel spelen, kan ik mijn vak uitvoeren. En op een hele goede manier. En ik ben net ondergang bij nou mijn Frieskwijzen uit te dragen. Of, en ik geloof net dat ik een instrument ben. Tenminste, dat zag ik het nooit vernaam. Een instrument ben om het Friesk uit te dragen. Dat wil ik net wel. Wij zijn primair ondergang bij toneelspelen. En dat doen we in het Friesk. Wat mijn heid verliest, dat win ik. Alles. De jong riezen. Wat de oren vallen. Taal is een vervoermiddel. Ja, dat kan in het Fries doen, dat kan in het Hollands, dat kan in het Chinees doen, dat kan in Swahili doen, dat kan ja, en goed, al die talen die zullen hun strijders hebben. Ja, dat is mooi, daarom blijven talen niet bestaan. Ik ben net een strijder, ik broek de taal. Ik broek de taal als omgangstaal. Dus stier dit voor hier maar net, hier kan het maar net om Duits. Wat je daar de nijdraad verrusting. Zie je het wat in hart is? En pak hem op. Ik zal net verdoezelen dat ik een Fries ben. Maar ik zal net zo'n petje met Friesland op een dam omrennen of zo wat. Die show je inderdaad wel. Of mij zo'n linnen tas met de Friese vlaggen erop of zo. Nou, zo zocht ik mezelf echt net op Amsterdam erin. Maar dat ik bij een Fries in de buurt ben, dat ik altijd in Fries praten. Maar ik zal net actief uitdragen van, kijk mij eens een leuke Fries zijn. Nee, daar heb ik net zo voor me. Na verloop van tijd zie je als die migranten helemaal langer bijvoorbeeld in Nederland, bijvoorbeeld in Amsterdam gevestigd zijn, dat die ook andere verenigingen beginnen op te richten die nu niet meer primair gericht zijn op het overleven in zo'n nieuwe samenleving. Maar dan krijg je meer gecentreerd rondom hobby of rondom een sport of voetbal bijvoorbeeld. En ik denk dat met zo'n laatste vereniging, daar is zo'n Friese vereniging wel erg mee te vergelijken. Bovendien is het vrij typisch voor dit soort binnenlandse migratieverenigingen dat die maar één generatie bestaan. Omdat de eerste generatie nieuwkomers die wordt lid van zo'n vereniging. Maar er is bijna nooit iemand van de tweede generatie die dat wordt. 679. Dan had ik nog een veel lekkere bedsloffen van vrouw Williger. Wie breidt ze? 334, 334. 334. Ga ik ze net? Trinsie. Oh, Trinsie. Wie is die vorige net Trinsie? Hoe de toekomst van deze club er verder uitziet. Nou, het ligt aan als ze nieuwe leden kunnen werven uiteindelijk, dan kan die nog voort blijven bestaan. En zolang nog mensen het leuk vinden om hier andere Friesen in Amsterdam te ontmoeten, zal dat ook nog kunnen. En ja, hoe lang dat verder kan bestaan, kan ik verder ook niet voorspellen. Ik ben historicus. Dan heb ik een koffiezetter van één persoon. Je mag alleen dezelfde koffie zetten en